Tegenover me in de bus leest iemand een boek. Hun jas verbergt de helft van hun tattoo en ik vraag me af wat het begin is van de zin waar ik alleen de laatste drie woorden van kan lezen. Hen ziet me kijken. Hun ogen vallen op de helft van mijn tattoo die hen kan zien en ik realiseer me dat we allemaal maar de helft van elkaars zin kunnen lezen. Wie zie jij voor je als ik dit vertel? Bewust gekozen woorden. Een aanpassing aan iets wat we al kenden als alternatief voor een gat waar onze taal voorheen geen opvulling voor had. Taal verandert. Taal vernieuwd en taal benoemd wat voorheen anoniem door het leven ging. Weet wanneer het los moet laten en staat open voor mensen die nog niet willen laten gaan. Taal geeft. Oude woorden, nieuwe betekenis en taal legt uit wat mensen eerst niet konden begrijpen. Vorige week vertelde mijn vader dat hij had geleerd wat non-binair betekende. Hij vroeg me hoe hij meneer of mevrouw dan kon vervangen. En ik vertelde dat we daar in de Nederlandse taal nog geen woord voor hebben.